Breda Nu. Je weet het meteen. Je hebt een heel mooi pak aan. Hoe kom je hier aan? Gekocht via een bedrijf uit Engeland. En jij bent Star Wars fan? Ja, heel erg. Ja. En wat doe je hier allemaal vandaag? Je gaat met mensen op de foto, heb ik gezien. Ja, onder andere. Gewoon een beetje rondlopen. Vermaak voor de kinderen vooral eigenlijk. Heeft u al iets leuks gevonden voor uw collectie? Ja, een aantal. Ja. Een stuk of 10. Okay. En wat vooral? Storm, Dirk Jan. Een beetje de komische en de actiestrips, zullen we zeggen. En hoe ziet uw collectie er thuis ongeveer uit? Groot. Ja, u bent er allemaal dingen aan het verkopen. Wat verkoopt u zoal? Verkopen art die door Els is gemaakt. Mm-hmm. En daar hebben we dus t-shirts van, mokken van, kussentjes van, posters van. Dus echt van alles. En dan eigen werk. Ik sta hier tussen toch wel markante mensen, mag ik toch wel eventjes zeggen. Hoe vinden jullie het hier op het stripfestival? Well, it sucks. Ja? Yes. Oh, I am not really good in English. Oh, en daar komt er nog eentje aan. Dit is een beetje Halloween-achtig. En hoe vind jij het hier? Spreek je wel Nederlands? Maybe you want me to speak English or you want me to speak Dutch? Dutch. Dutch? I prefer Dutch. What if I don't prefer Dutch? I don't know if we can put the subtitles onder in de beeld. Ja, de stripmaker des vaderlands is een nieuwe functie in het vaderland. Er is een speciale stichting voor opgericht om dat in het leven te roepen. Er is een wedstrijd geweest. Mensen konden stemmen op 4 verschillende kandidaten. En daar is uitgekomen dat ik het mag worden. Gefeliciteerd. Bedankt. U bent striptekenaar. Ja. Voor welke strips tekent u? Ik teken eigenlijk strips voor mezelf. Ik heb geen vast figuur. Ik sta ook niet in een vast blad. Maar ik heb net een nieuw album uit bij deze uitgeverij, Uitgeverij Extra. Daarom zit ik hier om het boek eigenlijk te signeren voor de mensen die het aanschaffen. Ik ging langs een kind lopen en dat was best wel zielig, want blijkbaar ging die al om mij huilen. En toen kwam de moeder langs om te zeggen van, oh, hij ging erom huilen, kan je misschien een beetje dichterbij komen en gewoon leuk ermee omgaan. En toen ik naar hem keek, überhaupt al begon hij al gelijk te huilen. Dat was wel een beetje jammer. Maar verder is het heel gezellig met jullie hier op het stripfestival. U heeft geen bepaalde techniek daar echt van, dat zijn mijn tekeningen of iets? Ja, het is moeilijk te omschrijven natuurlijk in woorden. Zou je eigenlijk even iets moeten zien? Nou, kunt u iets laten zien? Ja, ik kan wel iets laten zien. Ik maak eigenlijk dit soort tekeningen. Mm-hmm. Dit zijn tekeningen die ik speciaal hier voor de beurs gemaakt heb. En die in een beurskrant verschijnen die Frits Jonker, die naast mij zit, op het net publiceert. Breda Nu. Je weet het meteen.